Ja, welkom bij de uitreiking van de Limburgse Popprijzen 2024. Een avond waarin we muzikaal talent uit Limburg in het zonnetje gaan zetten. We hebben verschillende prijzen te verdelen vanavond in 5 categorieën. We hebben album van het jaar, song van het jaar, beste initiatief, young professional en natuurlijk de belofte. En de winnaar van die categorie mag Pinkpop 2026 gaan openen. Dus er staat nogal wat op het spel. Maar voordat het zover is, voordat we die prijzen gaan uitreiken, gaan we eerst even terugblikken naar maart 2024. De winnaar in de categorie beste song is Ruby Mas met het nummer F.I. Dankjewel papa en mama voor mee te helpen. Ja, een leuke terugblik. Staan papa en mama weer in de zaal? Vandaag helaas niet. Helaas Nee, niet, maar sorry. ze supporten je natuurlijk wel altijd. Sowieso. Okay. Super, ben je er klaar voor? Ik ben ready, ja. Oké, dan zou ik zeggen heel veel succes. Dames en heren, mag ik nog even een groot applaus voor Ruby Mas. Make an entrance when you walk. I stare at your lips, oh, when you talk. I'm figuring out why I adore you. Is it the way your eyes undress me before you? Hands on me, thinking straight. But before I make you my mistake, tell me I'm the only one you've been wanting. So I won't wake up alone in the morning. Are you serious with me? Serious about everything. I can feel the heat. Serious, I got to know what you want from me. Need the truth before I go too deep. I hallucinate when you call my name. Breathe you in and fade away. Show me in all your honesty, no sweet talking. And now you need me, boy, oh, don't keep me wanting. Let our bodies in a time. Heart is yours, don't become mine. Skin on skin, oh, that like a daydream. Something sweet, my body is aching. Are you serious with me? Serious about everything. I can feel the heat. Serious, I got to know what you want from me. Need to choose before I go too deep. Are you serious with me? Serious about everything. I can feel the heat. Serious, I got to know what you want from me. Need to choose before I go too deep. Let our bodies in our time. Heart is yours, will become mine. Skin on skin, I bet like a daydream. Something sweet, my body is aching. Are you serious with me? Serious about everything. I can feel the heat. Serious, I got to know what you want from me. Need to choose before I go too deep. Hey, are you serious with me? Serious about everything. I can feel the heat. Serious, I got to know what you want from me. Need to choose before I go too deep. Oh, yeah. Ruby Mas! Super goed gedaan. Dankjewel. Ja, dan is het alweer tijd om te beginnen met de prijsuitreiking. En we gaan vandaag niet alleen de mensen in het zonnetje zetten die op het podium staan, want ook de mensen achter de schermen die verdienen aandacht. En dat gaat gebeuren in de categorie Young Professional. Laten we even die uitreiker van de categorie erbij gaan halen. Dat is Jack Pissers van de Dutch School of Popular Music. Geef hem een applaus. Ja, fijn dat u er bent. Ja, dankjewel. Ja, want u beoordeelt ook mee wie er natuurlijk wint, toch? Ja, ik zat inderdaad in de jury, inderdaad. Ja, waar let u dan op?
Ja, er zijn zo ongelooflijk veel mensen achter de schermen die oog hebben voor organisatie, maar die heel veel doen voor jong talent, die ook gewoon veel ervaring hebben opgebouwd in een korte tijd. En dat was daardoor ook moeilijk kiezen, maar ja, dat zijn superbelangrijke dingen. En het is eigenlijk heel erg mooi dat daar ook prijzen voor zijn, behalve de geweldige muzikanten natuurlijk. En dus dat, ja, diversiteit, de manier waarop ze dingen aanpakken, of ze artistieke ideeën hebben, of ze zich in de organisatie goed bewegen. En ja, ook energie, hè? Gewoon mooie dingen maken en gedrevenheid, passie. Ja, dan weten we dus waar zo'n winnaar aan voldoet. Maar we weten eigenlijk nog niet wie er nu precies kans maken op die prijs. Dus we gaan even kijken naar de genomineerden. De genomineerden in de categorie Young Professional. Nikki Seelen. Nikki is een veelzijdige professional. Ze ondersteunt artiesten, organiseert workshops voor zang, songwriting en performance en helpt bands met hun social media en promotiemateriaal. Daarnaast is ze mede-organisator van evenementen en zet ze zich in om lokaal talent een podium te bieden. Thijs Linskens. Toen Thijs erachter kwam dat het mogelijk is om in de muziekindustrie te werken, wist hij meteen dat hij dat wilde gaan doen. En dat lukte. Hij is nu programmeur pop en dance bij Gigant in Apeldoorn en muziekprogrammeur van Zomerparkfeest in Venlo. Ook houdt hij zich bezig met de marketing van Year on Air in IJsselstein. Anne Grubben. Anne wil mensen verbinden door middel van muziek. Ze liep stage bij Universal Music en na veel toffe campagnes, kansen en een reis naar Korea begon ze vorig jaar bij Poppodium Grenswerk. Daar werkt ze als marketeer aan een breed scala aan projecten. Ja, hier staan ze. Ja, Jack, als u er klaar voor bent, zou ik zeggen, rijk. Nou, het is aan mij de eer om tussen deze geweldige winnaars en natuurlijk ook alle andere mensen te mogen voorlezen wat de jury gezegd heeft. De commissie zag 3 genomineerden die ondanks hun jonge leeftijd alle 3 zwaargewichten zijn binnen hun eigen vakgebied. De winnaar onderscheidt zich in diversiteit en het actief en succesvol zijn binnen meerdere disciplines. In het verbinden en organiseren, maar ook in het coachen en produceren. De winnaar van de Limburgse Popprijs in de categorie Young Professional is Nikki Seelen. Gefeliciteerd. Kom er even bij. Hier is je prijs. Zou je nog iets willen zeggen? Dan mag dat hier. Ja, allereerst dankjewel aan de organisatie. En het is een eer om genomineerd te zijn naast Anne en Thijs. Anne ken ik vooral nog een beetje van de middelbare school. Dus leuk dat er veel jong talent uit onze regio komt. En iedereen en alle organisaties, dankjewel aan welke organisaties ik deel heb mogen uitmaken. Egopop, Popplaza, Anneke, met name van Popplaza, Omroep PNM, stukje van L1 en ook mijn ouders bedankt, die me altijd de tijd gunnen en zorgen voor gevulde koelkast als ik weer na een laat evenement thuis kom na het organiseren en fotograferen. En ik wil nog één heel belangrijke band bedanken. Oh, ik ben helemaal aan het trillen. Dat is namelijk een band die ik heel veel aan het coachen ben en hun eerste grote optreden hebben geboekt als openaar voor Egopop. Dus ook bedankt dat ik de Replaceables mag coachen en deel mag zijn van jullie progress om een zwaargewicht te worden in de muziekscene. Super. Gefeliciteerd. Ga genieten van je prijs. Dankjewel. Dankjewel. Er is afgelopen jaar wederom heel veel muziek uitgebracht in Limburg. Meer dan 80 liedjes maakten kans op de Song van het jaar. Dit is de top 3. Ax en Cheyenne, Mucho Gusto. Belle Flam, Alone. Midnight Moses, When the Gypsies Came to Town. Ja, dat waren dus de 3 overgebleven inzendingen. Maar we hadden in totaal 86 genomineerden. En als het goed is, staat een deel van die genomineerden ook hier in de zaal. Mag ik even handen zien? Wie was er vanavond allemaal? Kijk, jullie waren allemaal genomineerd. Ik zie het al, heel veel talent hadden we in de zaal. Ja, ik kan jullie helaas niet allemaal een popprijs geven. We hebben maar 1 winnaar en het publiek heeft gestemd. En die winnaar, die heb ik nu in mijn handen.
Met in totaal bijna 10.000 stemmen op 86 genomineerde songs voor de categorie Song van het Jaar, heeft het Limburgse publiek haar stem laten horen. Eén artiest wist het publiek echter zo goed te activeren dat deze song met kop en schouders boven de rest uitsteekt. De winnaar van de Limburgse Popprijs in de categorie Song van het Jaar is geworden Belleflam met Alone. Als het goed is ben je in de zaal. Kom hier naar boven, kom het podium op. Ja, daar ben je. Jij hebt gewonnen, je hebt de meeste stemmen gekregen. Gefeliciteerd, ik mag je deze overhandigen. Je mag iets zeggen als je wil. Wow! Ja, ik heb ooit stage gelopen bij Pop in Limburg, echt super lang geleden. En toen was dit echt mijn droom. En ja, ik vind het alleen maar prachtig dat dit nu gebeurd is. Ik kan het eigenlijk niet echt beseffen. Ik wil mijn hele lieve band heel erg bedanken voor dit proces. En ook iedereen die gestemd heeft. En ook wil ik alle andere genomineerden gewoon hartelijk feliciteren. Want het waren allemaal stuk voor stuk prachtige liedjes. Ja, dankjewel. Wow. Ja, ga ervan genieten, gefeliciteerd. Je mag het terug de zaal in, het gaat vieren. Gefeliciteerd, leuk. Ja, deze avond draait natuurlijk om de Limburgse muziekscene en alle talent dat we hierin hebben. En het afgelopen jaar hebben we weer heel veel mooie, leuke en opvallende momenten beleefd. En dat hebben we even voor je op een rijtje gezet in het popjaaroverzicht. En één ding was duidelijk, we hadden helaas vaak onze rekelaarzen nodig. We staan wel droog nu. Wel ja. Dat is net wel anders. Nou, blijft droog de rest van het weekend. Als het goed is wel. Optreden maakt allemaal niet uit. Nee, precies. Wij gaan met een groep en dan is dat gezellig. Zit dit op die vezels? Ja, lekker. Het zit beter dan mijn bed vannacht sliep. Hoe was Joost Klein? Ja, die was geweldig. Ik was onder de indruk. Do what look good in this. Do what look good in this. Do what look good in this. Ik wens jullie een prachtige bevrijdingsdag. Dat een bevoorrechte positie is dan. Ja, precies. Kunnen lekker vanaf het balkon meekijken en hebben hier goed overzicht. Dus, Proost hè. Jullie. Het is eigenlijk van een dorpsfestival uitgegroeid naar echt gewoon een festival met internationale allure gewoon. Waar echt punk en hardcore fans uit de hele wereld naartoe komen. De kunst van een festival als Zomerparkfeest organiseren is dat je echt de breedte en de diversiteit van de samenleving probeert in dit festival te verwerken. En dat doen wij door echt voor jong en oud te programmeren. Ja, hopelijk zijn de weergoden ons komend jaar iets beter gezind. Het is tijd om door te gaan naar de volgende categorie en dat is het beste initiatief. Dit zijn de genomineerden. De genomineerden in de categorie Beste Limburgse Initiatief. Koningspop. Club Hacienda. The Breakout Sessions. Ja, de genomineerden zitten inmiddels bij mij. Fijn dat jullie er zijn. Ik begin even bij Marcel van Koningspop. Want jullie organiseren komend jaar alweer de 41e editie. Kun je iets vertellen over je festival? Ja, dat klopt. We zijn meer dan 41 jaar zijn we bezig. We hebben natuurlijk allemaal 2 jaar stilgelegen. En er gebeuren hele mooie dingen bij ons in de Maas. We zijn ook heel erg verrast dat we hier als initiatief ertussen zitten. Zelfs na 40 jaar? Ja, we dachten al, die hebben een heel oud archief opengetrokken met een heel stoffig laagje erop. En er zitten hier een paar jonge gasten tussen. Maar we zijn heel vereerd dus dat we genomineerd zijn. Wat ik al zeg, we zijn meer dan 40 jaar bezig. Een heel repertoire aan artiesten zijn voorbijgekomen. Van lokaal talent, wat heel belangrijk is natuurlijk. Maar ook toch wel de zwaargewichten die wat betaalbaar zijn voor ons budget. Want dat wordt wel eens vergeten. Iedereen denkt altijd, er gaat heel veel geld in om.
Maar niets is minder waar. Wij moeten heel veel geld zien te genereren om überhaupt een festival te kunnen organiseren. En ja, dat is wel een uitdaging ieder jaar. Ja, maar toch lukt het altijd. Het lukt mij al 17 jaar. Mijn collega die staat hier achter mij, Hans Frederiks, die wil nooit genoemd worden. Maar in ieder geval, ik doe dat lekker toch. Die is dus al meer dan 40 jaar bezig met het festival. Die is ook een van de oprichters. Ik tik dadelijk mijn 20e editie af. En het is een deel van mijn leven geworden. Okay, ja, ben ik trots op. Mooi. Ja. Ik ga even door naar je buurman. Want jullie initiatief Club Hacienda is veel nieuwer, toch? Ja, wij zijn 5 jaar geleden begonnen met een klein carnavalsfeestje in het centrum van Venlo. Inmiddels zijn we uitgegroeid, omdat carnaval natuurlijk maar een paar dagen per jaar is, naar een muziekgenre wat we zelf heel erg cool vinden, de house. En in 5 jaar tijd zijn we uitgegroeid voor een organisatie die feestjes voor 1000 man een aantal keren per jaar geeft. En dadelijk ook in 2025 ons eerste festival gaat organiseren. Dus misschien dat we nog wat van jou kunnen leren. Maar nee, er zitten heel erg veel leuke dingen op ons te wachten. En ja, we kijken er enorm naar uit. Oké, gaaf. Want jullie zeggen zelf eigenlijk Club Hacienda is veel meer dan alleen een plek om te feesten. Ja, bij ons gaat alles om wij noemen dat onze familia. En we denken dat dat ook de kracht is van ons. Het is een plek waar iedereen zichzelf kan zijn. Maar het belangrijkste is dat iedereen met elkaar zich verbonden voelt. En ik denk dat dat ons ook op dit moment erg uniek is. Want ook in ons muziekgenre, in onze concepten die er gedaan worden, is het lastig om heel veel mensen naar je evenement te krijgen. Nou, onze evenementen gelukkig afkloppen. Verkopen redelijk snel altijd uit. Dus ja, we hebben een hele sterke community en dat is hetgeen wat ons succesvol maakt. Ja, mooi. Dan even een heel ander initiatief, de Breakout Sessions. Dat is een 5-daags writerscamp op een boerderij in Noord-Limburg. Hoe gaat dat eraan toe? Ja, klopt. Ja, we waren met Podium Grenswerk heel veel aan het praten over hoe we nog meer kunnen betekenen om de ontwikkeling van producertalent uit Venlo te stimuleren. En vooral producertalent uit de genres dance en urban. Dus genres die toch wel vaker minder support krijgen wat dat betreft. En toen hebben we bedacht, we gaan een writerscamp organiseren op een afgelegen plek in een boerderij. 5 dagen met allemaal muzikanten bij elkaar. Laten we songwriters bijzetten, gemixte samenstellingen van producers. Maar ook lezingen van Buma Stemra, Herman Brood Academie. Collega-dj's uit de scene die komen langs om feedback te geven. Het is eigenlijk een hele levendige week waar heel veel motivatie en inspiratie uitkomt. En ook muziek wordt gemaakt waar we ook echt moeten gaan releasen. Ja. Dus het is een hele leuke week. Oké, mooi. 3 hele verschillende initiatieven. Maar er kan er maar 1 de winnaar zijn. En die gaan we zo meteen uitreiken. Maar ja, dat ga ik nu doen. Daarvoor hebben we een uitreiker. En we gaan even kijken wie dat is. De in Venlo woonachtige Jasper Kunstelaars is al vanaf een jonge leeftijd politiek actief. Hij werkte voor de landelijke PvdA en was beleidsmedewerker in de Tweede Kamer. Sinds 2023 is hij gedeputeerde van de provincie Limburg, onder andere verantwoordelijk voor cultuur. Zo waar ik op mij ook Hier is Jasper Kunstelaars voor de uitreiking van het beste Limburgse initiatief. Verrassing. Ja, dat is natuurlijk niet degene die we net in het filmpje hebben gezien. Nee, ik moet me voor excuseren. Ik ben niet Jasper, ik ben Paul Moerel. Ik ben de directeur van Pop in Limburg. Jasper die belde mij vanochtend op en hij belde er heel erg van. Hij had er heel graag bij willen zijn, maar om privéomstandigheden heeft hij moeten afzeggen. En mag ik de honneurs waarnemen? Ik heb extra mijn Umbro of mijn provincie Limburg trui aangedaan. En zonder, en dat wil ik toch nog even benoemen, zonder de provincie hadden we hier niet met z'n allen kunnen staan. Dus de provincie draagt de Limburgse popsector al jarenlang een heel warm hart toe. Dus ik hoop dat jullie daar even voor willen applaudisseren. En dan mag ik nu een prijs uitreiken. Potverdorie. Beste initiatief. Tegenwoordig staat alles behoorlijk onder druk in onze sector. We hebben te maken met stijgende kosten, continu gevecht voor publiek, strenge wet en regelgeving om maar wat zaken te noemen. Het maakt er allemaal echt niet makkelijker op. Des te knap vindt de commissie het als je juist in deze tijd je rug recht kunt houden. Je met een groep vrijwilligers zoiets neer kunt blijven zetten. Je stoïcijns blijft vasthouden aan je eigen profiel en programmering. En je daarmee het hoofd boven water kunt blijven houden.
Het is gewoon ontzettend moeilijk om het vol te houden. Dat maakt het wellicht ook juist zo uniek. Al 40 jaar een begrip in Limburg. We zijn er allemaal enorm trots op. De winnaar van de Limburgse Popprijs in de beste categorie, in de categorie beste initiatief, is Koningspop. Gefeliciteerd. Gefeliciteerd. Super. Dank jullie wel allemaal. Ja, wat al gezegd is, we zijn 40 jaar bezig. Langer zelfs. Familie Frederiks, die stopt er veel meer tijd in dan ik. Het is een enorme opgave om ieder jaar weer opnieuw een interessant programma neer te zetten voor elk wat wils. Wat al gezegd wordt, het staat zeer onder druk. Vrijwilligers, subsidies worden minder, prijzen die stijgen. Deze prijs die stijgt trouwens ook, prachtig. En het is een hele uitdaging om ieder jaar weer opnieuw het festival neer te zetten. En ik hoop echt dat we dat nog heel lang kunnen doen. Mede dankzij jullie. Dank jullie wel. Dank je wel, man. Top. Dankjewel, ga er ook genieten. Gefeliciteerd, hè. Ja. We reiken al de hele avond prijzen uit over muziek. We hebben het de hele tijd over muziek. Dus het wordt alweer even tijd voor muziek. We gaan zo meteen luisteren naar Robert Duif. Hij won in 2023 de Dutch Blues Challenge. En hij mocht ook meedoen aan de European Blues Challenge in Portugal. En die wist hij ook te winnen. Dus dat is een knappe prestatie. En vanavond hebben we hem hier. Hij treedt normaal op met zijn band. Maar hij is er vandaag alleen met zijn gitaar. En ik ga hem even aankijken. Ben jij zover? Ja, oké. Dan wens ik je heel veel succes. Dames en heren, mag een applaus voor Robert Duif. Well, the last mine closed out in 1974. Men put the shuffles down. My big city came into trouble. There was no money on the bank account. Men got broke in a cell of morbid fear. Wives try to make a decent meal. There was no work and no job in this town. So you better take that first train out. Oh, you better take that first train out. There was a golden age and everybody came to work down in those mines. My black smoke turned this country in and gold. By those days are long gone now. And then heroin came into the streets. Oh, when families started losing their own kids. There was no education and no future plans. So you better take that first train out. Oh, you better take that first train out. You better take that first train out. Well, losers come back and they say that they're the best. And winners come home and they get the palm queen. And dad say keep your nose clean and your head out of trouble. And don't forget, always love your mother. So you better pack your bags and slam the front door. And start a run and never look back. Scream it out from the top of your lungs. You wanna be free as it always should be. So you better take that first train out. Oh, you better take that first train out. Oh, you better take that first train out. Oh, you better take that first train out. So the last mine closed out in 1974. Men put the shuffles down.
My big city came into trouble. There was no money on that bank account. De volgende categorie is Beste Album. En die prijs wordt uitgereikt door Sander Ruiters. Hij is verbonden aan het Conservatorium Maastricht. Daarnaast is hij actief als popmuzikant, waarbij hij onder andere in 2011 met de band Madi optrad op Pinkpop. Al enkele jaren staat hij nu als presentator op het podium in Landgraaf. Vanavond staat hij bij ons. Hier is Sander Ruiters. Mensen, ja, aan mij de onnoemelijke eer om een prachtige award uit te reiken, namelijk die van Album van het jaar. En een album, ja, dat is een ding, daar moet je wat langer met elkaar mee voor in de studio zitten, vrienden blijven en iets doen, ja, wat je moet doen. We gaan naar de genomineerden en we gaan ze doornemen, mensen. Orkester, dat komt uit Horst aan de Maas. Zijn ze er? Ik weet het niet. Ja, leuk. Goeie plaat. Space Rock. Jerry 11, rap uit Venlo. Heerlijke muziek. Hij staat daar. YB, geef hem een applaus. Genomineerd. Prachtplaat. Track is Garden. Carpenter. Mike uit Heerlen. Ook genomineerd. Dan krijgen we natuurlijk No Man's Valley. Ja. En goeie plaat ook. Chrononaut Cocktail Bar. Goeie titel. Dank je Jasper daarvoor. Dan krijgen we natuurlijk Bobby G. Dat is Engelstalige hiphop. Ja, Bobby G. In het huis. Ja, deze man maakt een diepe buiging voor. Timo Gijzen. We kennen hem eigenlijk allemaal. Wat een multi-instrumentalist. Diepe buiging. Howdy uit Halen. Heerlijke muziek om bij weg te dromen. Dan krijgen we, hij is hier ook. De rot in het vak. Ethan Huis. Waar is hij? Handen omhoog. Ja, daar staat hij. Al jaren mee. Dit is, ja, synthesizers ten top als je dit wil luisteren. 2 uur lang synthesizers. Egbert Dirks, ja, applaus. Heerlijk. Nog zo'n hele diepe buiging voor Jorrit uit Kerkrade. Hij toert over de hele wereld ondertussen. Dit is Heven, hij is genomineerd. Ja, fantastisch. Alle liefde naar de bassiste van mijn bandje van heel vroeger. Louise van de Heuvel, Sonic Hug, ja. Jacques Poels met zijn nevenproject, ook genomineerd. Kan ook zomaar winnen. En dan, mijn maatje op de middelbare school, Robert Verwijlen. Yin, momenteel in India actief. Stefanie Struik uit Roggel, ook genomineerd, ja. En dan staan ze, Zwieg. Oh, daar staan ze, Zwieg. Oh, is een vies wat lekker. Zie je nu pas. Leuk dat je er ook bent. En daar staan ze ook hoor. Hier, kijk eens hier. Schenk, Cher en Shele. En dan toch even ovationeel applaus voor Maartje en Ingo, al 20 jaar actief. Le Soir, genomineerd. Ja mensen, ik vind dit allemaal prachtig materiaal. En als ik denk aan al dat werk dat hierin moet zitten, alleen maar hulde. En blijf dit maken allemaal mensen. Blijf dit doen. Dit maakt een mens gelukkig. En ik denk dat een mens op aarde is om dit te doen. Dat denk ik dan weer. Goed, ik heb geen idee. Wij willen weten. Wilt u het weten mensen? Ja, ik wil het ook. En het ding is, ik weet het zelf niet. Dus ja, ik ga hem openmaken. Geen idee wat er in die envelop zit. Het album, er is nog een tekst bij. Oh jeetje, oranje. Oké. Album van het jaar. Het Limburgs publiek heeft bijna 10.000 keer gestemd op de 18 genomineerde albums. 1 album wist zelfs 10% van alle stemmen binnen te halen. Met 1100 stemmen is de winnaar. Ja, het is deze. Ik ga hem pakken gewoon. En ik zie hem liggen. Schenk, Cher en Shele. Onze stemmen die huurt men luien van het leven en de doet. Geen idee, een klein kapelje, even weekend zonder goed. Dit is jullie prijs. En wie mag hem geven? Maar zo'n mannetjes! Zieke man! Mannekes en nee mannekes, wat ze veel grootstrop dat veel het album van het jaar hebben gewonnen, echt wel. Dus het gaat niet om het beste album van de wereld. Het gaat om de muziek, het gaat om wat veel presteren met ons allen. Hè. We maken dan vanavond de winnaar zien van de publieksprijs. En dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. Want het publiek zorgt dat veel maken muziek maken. Zo simpel is het, toch?
En dat is... En ook daar gaat ons een speciale dank aan uit, aan het publiek, wat van ons wilt genieten, samen met ons. Want veel genieten sowieso met volle teugen. Dit nummer op het job, en wat speciaal te danken aan Timo Gezen. Nogmaals, multi-instrumentalist. Wel even een applausje voor Timo Gezen. Wherever you are, brother. Wij kan ik niet hiervan zeggen, mij, als dat we heel erg dankbaar zijn dat we hem aangestaan. En dat we heel veel plezier erin hebben en dat we nog lang doorgaan. Zo simpel is. Gefeliciteerd. Jongens, dank het lekker vieren zou ik zeggen. Dankjewel. Ja, neem het lekker met. Ja. Ja, ik liet het aan het begin van de uitzending al even vallen. We reiken zo meteen de belofte uit en dan weten we wie Pinkpop 2026 gaat openen. Maar voordat het zover is, gaan we even kijken naar de winnaar van vorig jaar en degene die Pinkpop 2025 gaat openen, Janet Liv. Een artiest die zich onderscheidt door middel van een geluid dat nieuwsgierig maakt. De winnaar van de Limburgse Popprijs in de categorie De Belofte is Janet Liv. Zo, wow, ik ben echt even, ik ben helemaal aan het shaken. Ik vind het super vet. Ik ben dit zo dankbaar. Ik hoop echt dat ik een mooie show mag neerzetten op Pinkpop. Ja, je opent over een paar maandjes dus eigenlijk al Pinkpop. Zijn jullie er al klaar voor? Ja, nou we zijn nog wel eraan bezig, maar we zijn al best wel ready. We hebben ook een toetsenist nu bij de band. Oh, nou, die eerst niet. Helemaal dus uitbreiding. Ja. Oké, geweldig. Ja, wij krijgen nu al even een voorproefje van jullie. Ja. Dus ik zou zeggen, dames en heren, geef daar een applaus. Janet Liv. Only when you touch me, something is different. I think I like it, I must admit it. I hate the way I used to feel about myself. Only when you love me, I wanna give in. Sign up to your word, make me a vision. I hate the way I used to feel about myself. But now I got you. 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 We started out as a secret, but we both couldn't keep it. Feel like I pull you in closer, closer, closer. When you try to leave me, you're stuck inside my head, boy. I lose my mind and you can't even see. All I can do is try to picture you and me. Obsessing about you, I can't live my life knowing it won't feel right. Only when you touch me, something that's different. I think I like it, I must admit it. I hate the way I used to feel about myself. But now I got you. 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 A modern fantasy, that's what we are. I wanna marry you already. We met last March. Oh boy, we kept it quiet for way too long. All of my lights went out. You turned them back on. Now baby, don't back down. We've come so far. I wanna take in all the loving and all that we are. You know we kept it quiet for way too long. For way too long. But now I got you. But now I got you. But now I
Nou, als dat geen voorproefje was. De belofte 2023, de opener van Pinkpop 2025. Heel erg goed gedaan, dankjewel. Ja, en zometeen weten we dus wie de belofte 2024 is. Dit zijn de genomineerden. De genomineerden in de categorie De Belofte. R. Isis Cloud. De Herfstzanenband. Ondertussen zijn jullie bij mij aangeschoven. Hoe gaat het met de zenuwen? Niet zo goed. Nee? Oké. Ja, zo meteen weten we het, maar we gaan het eerst nog even over jullie hebben. En ik begin even bij William. Ja, de Herfstzanenband, een dialectband uit Venlo. Stel nu, jullie winnen zometeen de belofte. Ja, dan kom je misschien op Pinkpop te staan. Maar dan komen natuurlijk ook heel veel mensen die geen dialect spreken. Hoe ga je dan toch ervoor zorgen dat je dat publiek meekrijgt? Ja, dus natuurlijk de Limburgse popprijs, toch? Dus ja, buiten dat willen we graag gewoon onze taal, onze dialect graag naar buiten brengen. En volgens mij komen er ook zoveel aantal mensen naar Rowenaise kijken die geen dialect spreken. Dus ik denk dat dat niet uitmaakt. En het gaat erom dat we de hedendaagse popmuziek graag in het Limburgse steentje willen brengen. Dus zodoende. Dus jullie krijgen de mensen dan wel mee. Ja. Maar goed, ja, die prijs is er nog niet binnen, want je hebt ook twee hele sterke concurrenten natuurlijk naast je zitten. Arjanne, hoe graag zou jij op Pinkpop willen staan? Ja, dat is echt een droom die uit zou komen. Maar dat is denk ik voor ons allemaal, maar ja, dat zou echt insane zijn. Ja, want kun je iets vertellen over je muziek? Ja, het is melancholische indiepop. En ik schrijf echt over wat me dwars zit uit al mijn gevoelens. En ik kan juist donkere gedachten erin kwijt. En zo hoop ik dat iemand zich erin kan herkennen. En dat het er gewoon mag zijn. Oké, nou, wie weet. Ik kan me ook wel voorstellen, je weet natuurlijk al een aantal weken dat je genomineerd bent. Dat je dan misschien ook wel stiekem toch gaat fantaseren van, goh, hoe zou het nu zijn als ik op Pinkpop sta? Heb jij dat ook, Isis? Ja, zeker. Ik ben er al weken op aan het nadenken van, hoe zou dat toch zijn en hoe gaat het eruit zien? En ja, je denkt er heel veel over na. Maar ja, wie weet. Ja, niet te veel over na te denken. Misschien win ik er wel helemaal niet, weet je niet. Ja, want hoe zou dat dan eruit zien voor jou? Ja, ik ben een DJ en producer, dus ik wil gewoon het liefste tegen die tijd dat ik mijn eigen muziek kan draaien. Dus dat ik gewoon 100% mijn eigen nummers kan draaien. Dus ik hoop dat dat gaat lukken dan. Ja, oké. Ik denk dat we jullie niet langer in spanning moeten houden. Want ik zie dat jullie heel graag willen weten wie er dat gaat winnen. Maar goed, we gaan eerst even kijken wie die prijs gaat uitreiken. En dat is iemand, ja, het kan eigenlijk ook niet anders, van Pinkpop. Lotte Smits is werkzaam bij Pinkpop. Mede dankzij Lotte's werk is Landgraaf elke derde weekend van juni het middelpunt van het muzikale universum. Zij weet als geen ander hoe grote artiesten en nieuwe talenten samenkomen onder één roze hoedje. Vanavond gaat ze vertellen wie Pinkpop 2026 mag openen. Hier is Lotte Smits voor de uitreiking van de belofte. Lotte, dankjewel. Je bent er. Oh, we moeten nog even jouw microfoon. Ja, want ik zou zeggen, laat ons niet langer in spanning. Wie van deze drie mag er op Pinkpop gaan staan? Nou, zometeen in deze envelop staat het verlossende woord. Wat een super eer om hier namens Pinkpop aanwezig te mogen zijn om de prijs, de belofte 2024, uit te mogen reiken. En daarmee ook de opener van Pinkpop 2026 bekend te mogen maken. De prijs en de doorgroeimogelijkheid naar Pinkpop zijn een ontzettend belangrijk effect hier in de regio. Dus, wie heeft hem gewonnen? Daar gaan we nu achter komen. Met een unaniem besluit van de commissie wordt deze prijs toegekend aan een act die in de huidige popsector veel potentie heeft om uit te groeien naar een grote naam binnen de Limburgse popscene. Een act die het Limburgse product op een spannende en mooie manier weet te promoten en een te gekke liveshow weet neer te zetten. De winnaar van de Limburgse popprijs in de categorie De Belofte is de Herfstzanenband. Gefeliciteerd. Kom het podium op, de hele band.
Jongens, gaat het? Gaat het? Jullie prijs? Lotte heeft jullie prijs, want jullie mogen mij weer in ontvangst nemen. En willen jullie nog iets zeggen? Ja, we willen zeker nog wat zeggen. Ja, persoonlijk had ik dit niet verwacht. Maar ja, sorry, ik ben even buiten. Doe rustig. Ja, als wij als 5 vrienden hier kunnen staan en dan Pinkpop kunnen openen met onze eigen dialectmuziek. Dat is natuurlijk de Limburgse popprijs waar die om gaat. En we willen gewoon die Limburgse popmuziek de wereld in helpen. Dus ja, ik kan alleen maar zeggen, dankjewel aan deze mensen die hier staan. Dankjewel aan ons management, Falco, Denise en Oscar. En ja, we hopen nog heel veel te kunnen meemaken. En dat dit kan gebeuren is voor ons echt een droom. Dus dank jullie wel. Meer kan ik niet zeggen. Gefeliciteerd. Jongens, blijf lekker staan. En alle andere winnaars mogen ook even lekker het podium opkomen. Want ja, we zijn alweer aan het einde van deze uitreiking gekomen. Winnaars, kom lekker het podium op. Dan gaan we met z'n allen lekker nagenieten. Ik zet de winnaars nog even voor jullie op een rijtje. We hadden als Young Professional Nicky Seelen. Belle Vlam won met Alone Song van het jaar. Dan nog het beste initiatief Koningspop. Dan gaan we door naar album van het jaar. Dat was Sheng, Cher en Seelen. En dan natuurlijk, ja, de belofte. De Herrenzane Band. Zij openen in 2026 Pinkpop. Ik wil jullie thuis heel erg bedanken voor het kijken. Ik wil Pop in Limburg bedanken. En blijf genieten van de Limburgse muziek. Fijne avond. Welkom in de comfortzone van Bamigo. Hier vind je tijdloze bamboe essentials voor de basis van elke outfit.